Hallo allemaal! Rara, waar zijn we? Ja, dat is een moeilijke hoor. Ja, een hele moeilijke. Hey, we zijn in Sydney, Australië. Ja, ja. Ja, we zijn hier eigenlijk al 2 dagen hè? Ja. Gisteren was namelijk mijn verjaardag, die hebben we goed gevierd. Oh, we hebben een heerlijke tomahawk steak gegeten. Daar hebben we nog beelden van, even een terugblik. Die zag er wel lekker uit, hè? Oh, dat was echt top. Ja, 1,4 kilo. Maar goed, we zijn in totaal 24 dagen in Australië. Waarvan 5 dagen hier in Sydney. Vandaag gaan we een tour maken door de hele stad. Het is vandaag nog goed weer. Morgen en overmorgen gaat het regenen. Aan de dag daarna ook. Aan de dag daarna ook, ja. Dus we gaan proberen zoveel mogelijk te doen vandaag. Maar we beginnen dus bij het Opera House. En het Opera House staat bekend natuurlijk om zijn opera, om de festivalen, de toneelstukken, de ballet. Ja, van alles wordt daar binnen gedaan. Jaarlijks zo'n 1600 voorstellingen vinden zich hier plaats in 6 verschillende zalen. Ja, en als je dit gebouw ziet, denk je meteen aan Sydney, toch? Ja, precies. Iedereen kent dit gebouw. Ja, en Finding Nemo. En wat ook leuk is, wat wij niet wisten, er is hier dus een evenement. Ja. Genaamd Vivid. En dat komt schijnbaar ieder jaar terug. En dat wil zeggen dat iedere avond hier om 6 uur dat helemaal verlicht gaat worden. Ja, allemaal mooie lampjes en ja. Dus we komen vanavond hier terug. Ja, ik denk het wel, want ook de Opera House hebben ze niet vergeten. Ook die is helemaal verlicht dan. En hierachter de Harbour Bridge. Ja. De Sydney Harbour Bridge. Ook die is helemaal verlicht. Dus in de avond is het één groot spektakel hier. Ja, ik ben echt benieuwd. Ik denk dat het heel erg druk gaat worden. Ja, dat denk ik ook. Ja, we staan nu een beetje aan de zijkant. Dus die iconische vorm zie je vanaf deze kant niet heel erg goed. We gaan even kijken of we daar aan de overkant kunnen komen. En dan hebben we een beter beeld. Ja, laten we de dag even goed beginnen met een koffie, hè? Ja, hebben we nog niet gehad, hè? Nee. Zo, lekker. Lekker. Ja, en heel veel mensen denken dus dat Sydney de hoofdstad is van Australië. Maar dat is helemaal niet zo. De hoofdstad is namelijk Canberra. Ja, dat dachten wij tot 5 minuten geleden ook nog. Ja, ik was aan het twijfelen. Ik denk, is Sydney eigenlijk wel de hoofdstad? Nee, dat klopt helemaal niet. Nee. Dus ja, lang leven Google. Hey. Ja, die lopen hier ook gewoon steeds langs. Ik heb geen idee wat dat is. Raar beest. Ook op het vliegveld kwam er ineens zo eentje naast ons zitten. Wij zaten daar, oh. Wat gebeurt hier nou? Ja, Ja, gek hè? wel, ook hier gisteravond, toen we dus die tomahawk waren het eten, er vlogen misschien wel 300-400 vleermuizen over. En echt groot hè? Ja, echt super vet om te zien. En dat zagen we al papegaaien vliegen. Zo anders dan bij ons. Australië is ook wel het land van de gekke beesten hè? Ja, dat is waar. Qua Ja. spinnen en slangen. Ik ben benieuwd wat wij daar allemaal gaan tegenkomen. Ja, hier in de stad vind je dat denk ik niet. Hoop ik. Ik heb ze nog niet gezien, maar... Wie weet. Altijd onder de wc-bril kijken. Oh. We zijn helemaal aan de andere kant van de haven gegaan. Maar hier kun je hem goed zien hè. Ja. Zo kennen we hem hè. Dit is de iconische vorm, ja. Het is wel heel bijzonder om hier te staan hè. Ja. Hoe vaak ja. hebben we dat al gezien? Op tv, op foto's. En dan sta je hier ineens. Het is raar om te beseffen inderdaad dat dit het beroemde gebouw is. Ja. Ja. Echt heel leuk. Ja, echt wel. Dus waar gaan we nu naartoe? Ja, geen idee. Weet je, er is hier in Sydney, er is zoveel te doen. Ja, en het is zo groot hè. Ja. En aangezien wij alles op 1 dag gaan proberen. Ja, dat gaat het niet worden. Dus we moeten eigenlijk een paar dingetjes eruit gaan pikken van dit gaan we doen. Ik heb nog een leuk feitje gevonden over het Opera House. Oké, Ja. vertel.
Hoe lang denk je dat ze erover hebben gedaan om de Opera House te bouwen? Oh, geen idee. Lang? Ja, 14 jaar. Zo. En er hebben meer dan 100.000 mensen aan het gebouw gewerkt. En er was nog een flink budgetoverschrijding. Eigenlijk hadden ze 7 miljoen uitgetrokken om het gebouw te maken. En dat is uiteindelijk gestegen naar 102 miljoen. Zo. Dat is nog eens een budgetoverschrijding, hè? Nou zeg, oké. Ja, dat duurt wel even voordat je dat hebt terugverdiend, hè? Ja, daar loopt er wel eentje. Maar het schijnt dus dat ze in de volksmond noemen ze het hier de bin chicken. Oftewel de vuilnisbakkip. Dat ze hier overal over de straten in de vuilnisbakken gaan kijken voor eten. Soms vallen ze ook wel eens mensen aan. Ja, de kliko-kip. We zijn nu onderweg naar een heel bekend gebouw. Althans voor mij. Ja, en niet voor mij per se, maar... Nee, ja, dat is 20 minuutjes lopen vanaf de haven. Maar ik ben echt heel groot fan van Married at First Sight Australië. Ik vind het helemaal geweldig. En hier in Sydney ligt dus het appartementencomplex waar zij verblijven. Ja. Ja, daar moet ik sowieso even naartoe. Ja. Ik wil daar gewoon geweest zijn. Mooi gebouw hier, hè? Ja. En het is druk hier, hè? Ja, dat is echt druk. Overal zijn mensen, maar ook heel veel hardlopers. Oh ja. Die dan door de drukte rennen eigenlijk. Dat zou ik nou nooit doen. Jij wel? Wij doen sowieso niet aan hardlopen. Nee. We zijn er! Ja, dat is wel een iconisch gebouw, hè? Met dat gat zo helemaal in het midden. Ja, ik zou geen kamer daarboven willen, denk ik. Nee, dan heb je geen ondergrond. Nee. Ja, dat is wel jammer, want we hadden gekeken voor hier te slapen. Maar dat is echt heel erg duur. Het zal wel ermee te maken hebben, denk ik, omdat het in het programma is geweest. En in de serie zie je altijd super coole beelden van dit gebouw. Dan vliegen ze hier met de drone helemaal overheen. Super vet om te zien. Maar hieronder ligt dus ook nog een heel ja, soort plein met allemaal eetzaken en alles. Ja. Dus dat zie je eigenlijk niet in de serie. Nee. Het is wel echt leuk om hier te zijn. Ja, ik ken het gebouw niet echt, maar misschien een van jullie? Kijkt iemand van jullie naar Married at First Sight? Ja, laat maar weten in de reacties. Ik het is echt verslavend. Je moet echt kijken. Ja, dat is wel jammer hè, dat we nu geen cameraploegen zien. Anders waren ze misschien een nieuw seizoen in dat nemen. Ja, misschien zijn ze dat wel aan het doen, maar gewoon ergens anders. Hè? Ja, dat kan Nederland niet. loopt altijd een beetje achter met dat uit te zenden natuurlijk. Oh, oké. Het is wel echt leuk als je het altijd op tv ziet om dat dan echt te zijn. Hè? Ja. Daar is dus de ingang van het appartementcomplex. Maar dit is dus die cirkel wat ik net zei. Hier ligt gewoon de Taco Bell en de McDonald's en een nagelsalon. Oh, ja. Ze staan nou eigenlijk midden in het gebouw. En hier heb je het gat weer. Ja. Leuk! Oh, KFC. We zijn weer op de volgende plek in Chinatown. Er is toch geen betere plek om een shotglaasje en een magneetje te vinden als Chinatown. Ja, dat is waar. Je Als je- moet het gaan vinden. Als je het daar niet vindt, dan bestaat het niet. Nee, Kan niet. Nee. De vorige keer is het even misgegaan, hè? In Samoa. Ja, Samoa is het eerste land waar we geen shotglaasje hebben kunnen vinden. Maar het was gewoon nergens te krijgen. Nee. Dus je Ook moet niet op, op het vliegveld. Nee. Dus ja, dat gaan we gewoon op internet stiekem bestellen. Ja, Even precies. vals spelen. Ja. We hebben het geprobeerd. Ja. Maar goed, dat gaat ons geen tweede keer meer gebeuren. Nee. Dus we gaan de markt op. Ja, ik moet zeggen, Chinatown superleuk. Allemaal lekkere restaurantjes en noem maar op. Maar daarvoor zijn we niet hier, want we gaan naar de Paddy's Market. Ja. En die ligt in Chinatown aan de overkant, hier zo. Ja, eigenlijk gewoon een indoor markt. Ja. Dus die staan iedere dag van 10 tot 6 open. Ja, kom maar, gaan we snel kijken. Ja. De Paddy's Market. Yeah. Allemaal zooi. Ja, dat is gewoon AliExpress op een markt gegooid, zeg maar. Ja, Maar dat is wel leuk. Ja. Het is ook best wel groot. Oh, dit is wazig. Zie je dat op de
schermen. Ja, dat zie je wel, ja. Bingo! Nou kijk, dat ging snel hè? Ja. Zullen we even grabbelen en zoeken of het is dit? Ik sleutel. Oh ja. Zie jij ze al? Ik nog niet. Nee, maar er gebeurt heel veel hier. Ja. Oh, maar zoveel keuze. Oh. Oké. Wij gaan even zoeken. Oké, weer keuzestress. Ja, ik vind deze echt vet. Een kangoeroe met een petje achterstevoren, zonnebril op. En dan Australia. Maar jij vindt die leuk, hè? Ja, die is ook wel. Ik vind het altijd wel leuk als de vlag erop staat. Ja. Ja, als je denkt, wat zijn we hier aan het doen? Dat Ja. is Chinatown. Dat is niet gemaakt van Nederlanders. Nee. Het is echt super laag hier. Ja, ik zal die maar gewoon pakken. Ja, hij is wel echt vet. Het is gewoon het is weer wat anders, hè? We hebben Ja. ook heel veel van zulke soort dingetjes. Deze is wel cool met die bril, hè? Ja. En dan is shot klaar. Ja. Ik vind deze wel cool. Die past er ook wel een beetje bij. Ja. Alleen het zijn er wel twee, ja. Er zijn er wel weer twee, ja. Oké, we hebben de keuze gemaakt. Het is inderdaad deze geworden. Cool, Ik hè? vind hem echt keihard, toch? Ja. Echt vet. En helemaal anders dan wat we normaal allemaal hebben. Ja. Dus die en 2 shotglaasjes, want ja, je kon ze alleen maar per 2 kopen. Dan heb je eentje met het land daarop. Zie je, dus ik denk dat we voor deze gaan, toch? Ja, ik denk het wel, ja. En trouwens, ja, ik vind het echt super goedkoop. Nog goedkoper dan in Azië soms. Deze was $3 en deze was $4. Omgerekend €3,5 of zo, samen. Ja, dat is niet veel. Ik mag ze niet eruit halen. Wat doe jij nou? Ja, leuk voor de carnaval, hè? Maar ja, dat is al geweest. Ja, dat is wel het laatste wat ik hier had verwacht. Carnavalswinkel. Ja. Ja, inderdaad, ja. Maar gebruiken ze dat hier misschien wel Halloween? Oh, dat zou kunnen, ja. Ja, Ah, ja leuk. En nog meer carnaval. ja echt veel, hè. Kijk, daar hangt nog een boorradstring. Oh ja. En die kun je best kopen, kun je die dadelijk aandoen. Ik zou staan zo voor het operahuis, joh. Word je dadelijk opgepakt. Ja. Ja, ik ben weer aan het kijken naar een leukere naar. Moet ik niet doen. Nee. We hebben er één. Ik denk dat het tijd is om te gaan. Ja, we gaan naar het volgende stuk toe. Ja. Genoeg rotzooi bij elkaar zien liggen. En we zijn geslaagd. Ik wil toch nog even kijken. Ja, we gaan weer naar buiten. Ja, sorry, ik kan het niet laten. En op zo'n markt, dan kun je echt alles vinden wat je hier kan bedenken. Hè? Ja, het is gewoon leuk. Ja. Gewoon die kleine hebben dingetjes. Maar ook wel heel veel dezelfde winkeltjes. Ja, klopt. En allemaal heel goedkoop. Maar die carnavalswinkeltjes vond ik wel grappig. Ja, dat was leuk. Die ja. zie je niet zo vaak, hè? Nee. Het waren ook een beetje van die kinky dingen wat ze daar ook hadden en zo. Ja, wel grappig. Nou, ik denk dat wij weer doorgaan, hè? Ja, wij zijn geslaagd. Kom maar. Hup. We hebben dus weer een taxi gepakt naar onze volgende locatie. En wat wel echt fijn is, Uber werkt hier gewoon. Dus je kunt heel makkelijk via de app gewoon een taxietje bestellen. Helemaal niet duur. En het werkt echt super goed. We zijn er. Ja. We zijn op misschien wel een van de meest bekende stranden ter wereld. Ja. Kun je het misschien al raden, hè? Bondi Beach. Ja. Mooi, hè? Het is helaas niet meer zo zonnig. Nee. Maar eigenlijk veel surfers in het water, hè? Oh. Terwijl het helemaal niet zo warm is. Nee, Ja. dit begint nu best wel fris te worden. En vooral met de wind. Ja. Gaan we naar onder het strand op? Ja, kom, we gaan eens een wandeling maken. Wow, je zal hier maar een appartementje hebben. Dat is lekker wakker worden, denk ik. Maar ik wil niet weten wat het kost. Wat weet jij eigenlijk over Bondi Beach? Ja, ik heb nog wel een paar leuke feitjes. Ja, het strand van Bondi Beach is ongeveer 1 kilometer lang. En op een mooie zonnige zomerse dag dan komen er wel zo'n 40.000 mensen die hier gewoon op het strand liggen. Niet normaal, hè? is Maar wel ook de veel. weg hier naartoe was heel druk op de weg. Ja, de naam Bondi Beach komt uit het oude woord van de Aboriginals. Namelijk, Bondi staat voor
het water dat breekt tegen de rotsen. Ja. Verder staat het strand ook wel bekend om de wereldrecords. Op 15 december 2015 waren hier namelijk 320 surfers verkleed als de kerstman. En dan gingen ze tegelijkertijd allemaal de golven hier pakken. En dan om geld op te halen voor het goede doel. En zo zijn er een keer 1000 bikini modellen tegelijkertijd hier op een foto gegaan. Oh, dat vind je jammer dat je daar niet bij was, hè? Ja. Ja. Had je in je Borat-string erbij kunnen gaan staan. Ja. Tot op de dag van vandaag zijn er 57 verschillende soorten tv-series of films opgenomen hier, waaronder Bondi Rescue. Ja, dat is wel een van de bekendste, denk ik. Ik wou net zeggen, dus kunnen we ook wel zeggen dat Bondi Beach echt een wereldberoemd strand is. En als je nog nooit van Bondi Beach hebt gehoord, volgens mij heb je dan echt onder een steen gelegen, toch? Ja, en ik heb dus ook gehoord dat de golven hier soms wel 4 meter hoog kunnen worden. Ja, klopt. Dat is echt hoog. Ja. Wel een voordeel. Volgens mij hebben ze nu haaiennetten gespannen. Want in totaal waren er, of vanaf 2017 of zoiets, waren er 3 haaienbeten. Wel niet fataal, dus ze leven nog. Maar volgens mij is het nu wel wat veiliger. Oké, dus ga je even kijken? Ja. Haaien inzetten. Ja. Nou, je hebt hier echt super veel muurschilderingen langs de kant. Super vet om te zien en ook een paar herdenkingen. Het is wel heel mooi zand, hè? Ja. Best wel licht en helemaal schoon. Geen schelpen of iets. Ja, ik denk dat ik daar mijn hele schoenen vol heb zitten met zand. Ja, maar we kunnen niet naar Bondi Beach en niet het strand op gaan. Ja, dat is waar. Ik wilde naar de surfers van Kortbij kijken. Ah ja. Kijk, het bekende hutje van de strandwachters. We zijn even naar de boulevard gelopen, want we hebben honger. Dus we gaan even iets uitzoeken. Er liggen wel allemaal hele mooie hotels, hè? Ja. Ik zie hier wel pasta. Wel chicken pasta. Zullen we dat doen dan? Ja, zullen we hier even kijken? Ja. Zie dan ook een heel mooi stukje van Australië. Oh, ja. Ja, dat moeten we nog een keer doen. Ja. Maar nu gaan we iets anders eten. Ja. Nou, het buikje zit weer vol. Ja. Oh, dat was lekker, maar dat was echt geen. Lekkere pizza, ja. Ja. Ja, jammer. Het is alweer helemaal donker. Mhm. We gaan nu een taxi pakken. We moeten natuurlijk nog naar de Vivid. De lichtshow is nu bij het Operahuis. Ja, daar ben ik echt heel benieuwd naar. Ja, ik ook, ja. Ja, de taxi duurt ongeveer een half uurtje, dus we moeten maar snel gaan. Mhm. En ik vind het zo jammer dat het zo'n slecht weer wordt de komende dagen. Ik had zo graag hier op Bondi Beach gewoon de hele dag willen liggen en gewoon willen kijken naar de surfers. Ja, ik denk sowieso, als we hier dan waren gaan liggen, dan was ik denk ik wel gaan surfen. Ja, dat moeten we eigenlijk wel als je hier bent, hè. Ja. Maar ja, in de zijkregen wil je niet surfen. Nee. Ja, fingers crossed, misschien dat het toch nog beter weer gaat worden. Ja, Dan gaan we er sowieso naartoe. Ik hoop het, ja. Nou ja, we gaan even een taxi pakken. Ja. Een half uurtje later en we zijn er. Ja. Maar echt, het is echt super druk hier. En alles is gewoon verlicht, hè. Dit is echt vet. Ja, het ziet er echt vet uit. Ik weet niet of je nog op de GoPro kan zien nu. Ja, maar dat wordt altijd Zie je al die lichtstralen? Nee, dat zie je niet. Ja, ik heb ze wel hiermee kunnen filmen, dus echt vet. Vanaf 6 uur
voor 23 dagen lang. En dit is al het 14e jaar dat dit gebeurt. De Bibit is er eigenlijk voor creativiteit, innovatie en technologie te vieren. Om te zien hoe de hele stad hier helemaal verlicht is. Iedereen komt naar buiten, iedereen komt kijken. Ja, echt de hele stad ook gewoon, hè? Ja, en ook heel leuk dat we nu gewoon hier zijn. We wisten dat helemaal niet. Nee, inderdaad. Ik moet wel zeggen, er zijn nog heel veel plekken waar de Vivid ook was, waar we niet zijn geweest. Maar het is gewoon te ver uit elkaar verspreid om alles te zien. En het operahuis was wel het meest bijzondere volgens onze taxichauffeur. Dus, ja, klopt. Wij gaan nog even genieten van de lampjes. En dan gaan we daarna terug naar het hotel. En dan gaan we lekker slapen. Ja. We hebben nog heel veel tijd hier in Australië. Dus er komen nog heel veel video's aan. Dankjewel voor het kijken. Vergeet niet te liken en te abonneren. En tot de volgende. Doei! Hey, we zijn in Sydney, de hoofdstad van Australië. Ja. Oké, Sydney is niet de hoofdstad van Australië. Dat is ook heel veel prolaria. Oh, is dat wel Nederlands? Prolaria? Heel veel prolletjes. Nee, laat maar knip.